Wij zijn de parel van de wouden en het AT krijgt ons niet gek. Vanuit Augustinusstraat draait een team voor u een plaats. Bent u vrij of op uw werk? Elke dag staan wij voor u klaar. Vanuit Augustinusstraat draait een team voor u een plaats. Bent u vrij of op uw werk? Elke dag staan wij voor u klaar. Kunnen wij wat voor u draaien? Bel ons of stuurt u maar een nep. Wij zijn de parel van de wouden en het AT krijgt ons niet gek. Vanuit Augustinusstraat draait het team voor u een plaats. Bent u vrij of op uw werk? Elke dag staan wij voor u klaar. Hier vanuit Augustinusstraat draait de parel van de wouden. Eens per jaar op de FM, vanuit het noorden van het land. Vanuit Augustinusstraat, hier de nachtvlinder, de wilde Havana, Atletico BV met achter de knopjes Henk, Jacob, Jelle. Elke dag staan wij voor